Hey, welkom terug, dit is Dutch Dragon. We spelen nog altijd Europa Universalis 4. De laatste aflevering is er niet zo heel veel aan de hand en dat moet veranderen, al zeg ik het zelf. Dus we gaan ons toch maar met enige tegenzin voorbereiden op een oorlog. Niet zozeer dat ik met tegenzin een oorlog begin. Natuurlijk een van de leukste dingen van het spel, maar de vraag is wel tegen wie. Even rondgekeken, dit zijn allebei nog landen waarmee we een truce hebben. De meeste kans op dit moment is een aanval op Rusland. Niet zonder risico natuurlijk. Maar goed, we moeten toch iets, zou je zeggen. Omdat we in alle andere gevallen oorlog krijgen met Oostenrijk. En dat zijn toch wel de zware jongens, om het zo maar te zeggen. Met een leger van 72.000 man, plus dus nog al hun bondgenoten. Goed, army maintenance gaat omhoog. Ondertussen is de vloot mijn kant op aan het komen. Hey! Polen werd geëxcommuniceerd. Helaas zal die truce ervoor zorgen dat we nog steeds geen aanval kunnen uitvoeren. Ja, we kunnen ook wachten tot 82 en dan de grote aanval uitvoeren. Even kijken, ik krijg 20 legitimiteit. Ja, die is al op 100, dus waarom zouden we? Nee. Waar is mijn vloot? Hij is er bijna. En nu helemaal. Board. En daar eruit kieperen. Check. En nog een keer. New ideas. Ja, hoeft het nog niet. En jij ook. Dan mag jij ondertussen wel eens daar naartoe marcheren. Kijken of onze koning daarvoor geschikt is. Nou, is niet top. Maar als koning is hij, oh, is hij wel veel waard. Ik dacht dat het een hele slappe was, maar dit valt eigenlijk reuze mee. Ja, slap gesproken. Dan mag jij dat doen. Zo. Wow, oké. Okay. The Nation of Hungary. Je komt in de Ottoman Reconquest of... Ottomans allies with the Papal State, Muscovy en Tunis. Wij gaan meedoen. Nou, dat is heel toevallig. Dan we waren er eigenlijk al klaar voor om ze aan te vallen. Dat doen we dan ook maar. Nou, dan wordt het lot toch een beetje naar onze hand gezet, zou je kunnen zeggen. In ieder geval dat leger gelijk aanvallen, zo te zien. Dat is mooi. En dat wordt uiteindelijk een dikke win. Yes, uitstekend. Oké, okay, mooi begin. Dan maar eentje hier en eentje daar om de eerste sieges al te beginnen. Zo hebben we dan toch opeens oorlog. Hoeveel tegen wat? Oh, we vechten samen met Oostenrijk in deze. Dat is dan wel weer interessant. Moskou heeft in ieder geval dik verloren. Zo. Sieges gaan goed zo te zien. Komt hij wel aan met 24.000 man. Hoe groot is dit leger eigenlijk? Misschien wel even iets om te checken. 71.000 man. Dan had ik er hier graag een paar bij. Hoewel, we hebben het geld al niet. Dus laten we even wachten. Deze is gevallen. Dit gaat naar Novgorod. Prima, wachten jullie daarop. Volgende nederlaag voor Moskou. En goed ook, waarom gaat het zo makkelijk? 3,3 tegenover 3,9. Ja, dan is het inderdaad wel heel snel bekeken. Eentje terug. En die ene hier kan er steeds niet, denk ik. Hier wel. Komen ze weer met z'n 29.000 aan in dit geval. En ze gaan mij zo te zien ontwijken. Juist, oké. Okay. Oh, wacht, we kunnen gelijk de hoofdstad binnenvallen. Laten we dat dan maar doen. Nou, misschien niet zo enthousiast, maar hier zo, ja. Yeah.
Ik neem aan dat de Turken vooral hier vechten. Ja, nou, nou en of. Die zijn ook al volop bezig. Plotsk is gebeurd. Pauze. Ik haal jou even hier naartoe. Kunnen we samen jou aanvallen? Het kan wel wat gigantische omweg. Even jij maar even zitten. Ja, we kunnen Moskou rechtstreeks aanvallen. Als het kan, waarom niet? Gamespeed gaat een beetje naar beneden. Een beetje het overzicht houden. Waar loop jij naartoe? Zo te zien naar hier. Oh, dat is een heel groot leger zelfs. Ja, dit winnen we wel zo te zien. Dus dan gaan we toch maar even naar hier. Die is gevallen. Mooi, precies op tijd. Jij bent nog wel onderweg, ja. Dit is helemaal geen belangrijke siege. Die kan later ook. Dus even alles weer samenvoegen. Game speed een klein beetje omhoog. Hé, hey, dit gaat nou ineens mis. Dat is een beetje vreemd. Net, denk ik. Tenzij die al die reinforcements nog naar de tijd krijgt. Oeh, die is gewonnen. Allebei gewonnen. Mooi. 14 naar hier. 5 naar daar. En die andere 5 dan naar hier. Deze heeft net gewonnen. Maar net winnen is ook winnen. Een paar nieuwe troepen erbij halen. De totale oorlog staat nog gelijk. Ravensburg wil het door en Salzburg ook, geen probleem. Gevallen, doorschuiven. Als Moskou valt, kunnen we met hun natuurlijk een snelle deal maken, denk ik. Kunnen we zelfs ervoor kiezen om helemaal uit de oorlog te stappen. Of dat verstandig is, maar het kan in ieder geval wel. Placentia komt nog een beetje in opstand. Nieuwe tech. We kunnen hier nog wat punten investeren, maar dat lijkt me op dit moment niet zo handig. Onze man in Pomerania is ontdekt. In Lübeck heeft denk ik geen zin meer. Lübeck. Make claims. Roepen. En stop. Oké. Okay. Ja, groei je nou een beetje naar elkaar toe. Je zou zeggen van wel, unlawful territory is je grootste minpunt. En natuurlijk de rivalry, juist. Moeten we die dan toch maar een beetje aanpassen. Oh, hij heeft mij een rival. Ik hem niet. Oké. Okay. Yes. Aragorn. Laat me staan. Jij bent ook klaar zo te zien. Kan jij dan maar hier naartoe? Ik weet het anders ook even niet. Oh, pak de verkeerde. Zo. Jij dan daarheen. Ook gevallen. Mooi. Dan lijkt me dat we dit gaan winnen. Althans. Wow. Allen tezamen zit er een generaal bij. Ja. Oké. Moskou is gevallen. Kijk. En dan is het zaak om snel te cashen. We can't make separate peace. Oké. We houden niks van claimen zo te zien. Dan gaan we maar even door. Het zou wel mooi zijn als we dit helemaal succesvol af kunnen sluiten. Die pakken we in ieder geval nog even mee. Mag toch hopen wie er ook deze peace treaty gaat maken dat we er wel iets van krijgen. Goed, hoe dan ook. Moskou hebben we in ieder geval zwaar onderschat. Overschat de afgelopen... campagnes. 22-4-8. Niet helemaal de juiste verdeling, maar goed. 1. 2. Even andersom. Zo. Ik weet niet waar jij naartoe gaat marcheren. Die kant op, oké.
Zo en zo. Even maar even bij. Wat je al aan het doen? Generaal erbij. Hier. Jij daar. En jij dan hier. Dan hebben we die hoek helemaal onder controle. Geld of prestige. Geef mij maar even geld. Andere slag gewonnen. Oké. Neem we steeds grotere delen over. Dat is mooi. Precies waar jij naartoe gaat. Jij gaat via de zuidelijke route. Oké. Nou, dan doen we het hier toch zeker niet slecht. Deze maar even allemaal verzamelen. Even kijken of die nu al iets af wil geven. Nee. Opvallend. En weer een slagje gewonnen en eentje verloren. Oh ja, ja. Oké, tegen 15.000 man winnen we niet. Alles weer samenvoegen. Voor een nieuwe nederlaag van Moskou. Check. Merge. Dus we zien even een consolidatje. Dus we hebben niet zo heel veel soldaten meer over. Ik weet niet hoeveel Rusland er nog over heeft. Zijn manpower is ook op. Oké. Hij heeft wel twee keer zoveel. Maar goed, zolang wij betere moraal hebben, is er denk ik niet zo heel veel aan de hand. Mooi, pakken we nog een keer. Misschien wel een stack wipe, zou mooi zijn. Ja, dan doen we het hier waarschijnlijk nog een keer. Oh, dat kan niet, dat is dan weer jammer. Laten we maar gewoon even lekker uitrusten in Moskou. Even wat mercenaries erbij pakken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Misschien wat veel, maar misschien ook wel nodig. Aan. En daar gaan we. En weer een makkelijke winst, ondanks die min-1. Ja, de Russen zijn wel een beetje uitgespeeld. Dat is mooi. De Turken worden ook steeds verder teruggedreven. Dat is helemaal mooi. Ik zou toch zeggen, op naar het volgende fort. Eén, twee, drie. Dat kan niet. Dan ga jij maar die kant op. Blijf jij even hier staan. En zo schuiven we de grens weer een stukje op. Waar ga jij heen? Trek je terug zo te zien. Mooi. Het gaat wel heel makkelijk zo. En dat is de timer. Wordt dit toch ineens een hele interessante aflevering. Ik was toch bang dat we eigenlijk weer zouden moeten wachten tot er iets gebeurde met Oostenrijk. Waardoor we hier wat meer konden veroveren. Voorlopig gaat het echter ook top. Hier bovenin. Hij wil nog steeds niks afgeven. Want
Ja, weet hij eigenlijk zelf. Suggest. Ja, zelfs dat doet hij niet. Nee, dus even afwachten. Oh jee. Even afwachten hoe dit zich dan gaat ontwikkelen. In ieder geval moeten we snel hier versterking naartoe sturen. Die slag pakken we dan nog maar even mee. Er komt in ieder geval een generaal aan. En ook wat verse troepen. Dus dit zou ook een overwinning moeten worden. We staan al voor. En met versterking onderweg wordt die voorsprong inderdaad alsmaar groter. Civil War in Zwitserland. Het zal ons allemaal niet deren. Goed. Wat ons wel deert is dat de manpower natuurlijk gigantisch keldert. Dus het lijkt me zaak om zo snel mogelijk vrede te sluiten. Moet waarschijnlijk nog één afleveringetje wachten. Voor nu bedankt voor het kijken en heel graag tot de volgende keer.